Het Nederlands Instituut voor Beeld en Geluid wil een tweede vestiging op Strijp S in Eindhoven. Het is de bedoeling dat er verschillende exposities komen over de geschiedenis van de televisie. En ook gaat het enorme archief van het beeld en geluid open voor publiek in Eindhoven. En dit jaar wordt definitief besloten of het Instituut voor Beeld en Geluid ook echt naar Eindhoven komt. Het is al een publiekstrekker op het Mediapark in Hilversum.